Dag Tom. Hi Harm. Nou, Zo, iedereen welkom bij deze video. Ik ga praten met Harm van Wijk. Ik ben Tom Lassing van beursbox.nl. Harm, stel je eens voor. ja. Harm van Wijk, beleggen.com. En nou, wij helpen met ons team mensen om geld te verdienen op de beurs. Dat doen we met aandelen, opties. We hebben software, we hebben coaching, training. Dus op allerlei gebieden ondersteunen we mensen. En nou, we werken in ieder geval al jaren samen, Tom. Dat is in ieder geval ook wel heel mooi. Dat we ja, misschien elkaars concurrenten, maar ik zie het ook gewoon veel meer als conculega's. We werken wat dat betreft met heel veel plezier al samen. En ja, dus dat vind ik in ieder geval heel erg mooi. We vullen elkaar denk ik heel goed aan met de expertise die jij hebt op het gebied van beleggen. En wat wij doen met onze training. Dus Tom is ook een van onze experts die we graag ook naar voren zetten, of ja, naar voren brengen zeg maar, op beleggen.com. We hebben 122.000 mensen inmiddels op ons platform en counting. Dus we groeien in ieder geval steeds behoorlijk snel. En zeker met de acties die we nu hebben lopen, en dan gaan we of op het einde gaan we dan natuurlijk zeker nog eventjes nader op in. Maar ja, dat is eventjes kort, ja, wat mij betreft, mijn introductie, Tom. Ja, nou, ja, wij werken al samen sinds volgens mij 2000 of 2001. Zo lang al. Dus wat dat betreft, we kennen elkaar Dat al zou bijna een kwart eeuw. opa vertelt bijna, hè? Het is, Nou ja, bijna wel. Ja, ja, dat is echt enorm. Maar ja, inderdaad, ja, concurrenten zou ik niet zeggen. Conculega's wel nee, meer. Ik heb je nooit ja, als concurrent gezien, want het is juist leuk om nee, samen te werken. En dat is bij mij al ja, vanaf het begin zo, omdat het deel van mijn verdienmodel is. Anderen promoten, anderen helpen om meer omzet te maken, maar dan daar ook deels van mee profiteren door een goede deal te maken. En dat werkt. Hey Harm, waar ik het ja, vandaag over wil gaan hebben met jou. En we hebben dit niet voorbereid. Jij weet niet ja, eens dat het komt. nee. Ik zou het met jou over crypto's willen hebben. En ja, laten we eens kijken waar we Ja. terechtkomen als wij het samen over crypto's hebben. Nou, dat lijkt me heel. Ik ga het even hier zetten, want ik ben al even een weekje weg. Dus mijn Ah, wifi-verbinding hier buiten is niet optimaal. De oké, rest van de omstandigheden wel, alleen de wifi-verbinding niet. Dus ik ga eventjes kijken op deze plek of dat dan in ieder geval beter werkt qua verbinding. oké. Ehm, ja, crypto is wel iets waar ik ook al in ieder geval heel erg lang mee bezig ben. Nog niet lang genoeg. Eigenlijk had ik in 2007 moeten instappen, of 7 cent geloof ik. Hè? Maar Ja, ja, er zijn maar weinig mensen die dat hebben gedaan. En die zijn ook weer hun computer kwijtgeraakt. Zijn nog steeds aan het zoeken op de vuilnisbelt van waar is die harde schijf gebleven. Nou, ik ben iets later begonnen met crypto. Ik vind het zeer interessant om te kijken wat er gebeurt natuurlijk op het gebied van Bitcoin, Ethereum, smart contracts. Ik ben zelf ook bezig met het minen van Bitcoin. Daar heb ik ook een aantal scams ontdekt. Ja, volgens mij ook. Over het algemeen, zeker in dat soort nieuwe bedrijfstakken, de mensen die misbruik willen maken van de onwetendheid van mensen, die poppen over het algemeen op. Mooie uitspraak die ik een tijdje geleden overigens tegenkwam ook, Tom, is when money meets experience, you expect the money and the money gets the experience. Dat vond ik wel een hele mooie. Dus op die manier zie je dat ja, door te leren over het algemeen, en dan betaal je leergeld voor, dat het ja, op die manier weer een stukje wijzer wordt. Dus ja, ik denk dat ik ja, ook niet aan jou, Tom, hoef te vragen of jij ook wel eens een keer een zeepert hebt gemaakt of het ook een keer niet goed ging met crypto. Want het is toch allemaal nieuw, hè? Dus, want hoe lang ben je al bezig met Tom met crypto op dit moment? ja, dat is even, ik ben een van die mensen die zijn computer kwijt is geraakt, maar ik ben hem niet gaan zoeken. Ik heb dus inderdaad met Bitcoin ben ik heel vroeg erbij geweest. Voor een geintje heb ik er een paar gekocht. Er was maar een paar euro. En ja, dat heb ik nooit meer aan gedacht. Want het heeft heel Nee. lang geduurd voordat het interessant werd. En toen het interessant werd, was van ja, maar daar heb ik toch vroeger al eens iets mee gedaan. Ja, nou ja, helaas, dat was dus jammer. Want die Ja, computer was al aan de weg. Want ja, ik had een paar euro. Nou ja, dat schiet er helemaal niet op. nee, Maar ja, nee. ik ben dus wel vanaf vrij vroeger al mee bezig geweest. Want toen had ik er een Ja, andere mening over als dat ik nu heb. Ik oké. begon echt, dat ik dacht van dit wordt een nieuwe munt en dit gaat hem worden. Ja, En dat denk ik nu niet meer. En oké. dat is opmerkelijk, want nu zie ik het meer als een prachtig middel om te speculeren. Echt fantastisch, want het gaat omhoog, het gaat omlaag, er is veel vraag Ja, naar en dan weer niet. En nou, om dus echt erin te handelen is echt prachtig om te doen. Maar als je mij vraagt, is dit de toekomst van geld?
Dan zeg ik nee, dat zie ik niet zitten. En dat komt eigenlijk omdat je ziet dat het muntje zelf geld waard is. En dat betekent niet dat ik dus het niks vind, want ik vind het fantastisch. Je kan er prachtig mee handelen. En zolang mensen het willen hebben, ja, het maakt mij wat uit waar je in handelt, als je maar kan handelen. Dat is natuurlijk hartstikke leuk. Ja. Maar ik zie Nou, het niet je meer moet er wel, als munt. ja, je moet er wel oppassen, want ik denk op zich, want soms wordt er wel de vergelijking getrokken bijvoorbeeld met de tulpenbollenmanie. Je handelt in iets en je weet eigenlijk niet wat het precies is, maar omdat het in waarde stijgt, wil iedereen ervan mee profiteren. En ik denk dat Bitcoin in dat opzicht wel anders is dan een tulpenbol. Een tulpenbol is natuurlijk hartstikke mooi. Je hebt ook een prachtige tuin in Best natuurlijk. Er zal ongetwijfeld ook wel een tulpenbol in staan. Maar op een gegeven moment was het natuurlijk gewoon ook een tulpenbol net zoveel waard als een heel grachtenpand. Ja, en dan gaat er op een gegeven moment denk ik wel gewoon iets mis. Maar ik zie wat dat betreft, ja, de functie van Bitcoin als betaalmiddel zie ik wat dat betreft niet. Ik denk wel dat het een vrij, wat mij betreft, een logisch vervolgstap is dat Bitcoin, of in ieder geval een cryptocurrency, wel gebruikt gaat worden als betaalmiddel. Dat zie je onder andere ook bij de CBDC, hè, de Central Bank Digital Currency. Dat kun je ook kijken hè, naar de ISO 20022. Daar staat helemaal uitgeschreven hoe die ja, CBDC, de Central Bank Digital Currency, geïmplementeerd wordt. Wat ze nu ook aan het uitrollen zijn, bijvoorbeeld in Thailand, zijn ze ook weer met een test bezig. Dan krijgt iedereen $600 die ze mogen besteden binnen een straal van 6 kilometer, binnen een periode van 6 maanden. Dus het is 666. Ik weet niet of ze daar iets mee willen vertellen, zeg maar, met 666. Dat laat ik dan eventjes aan hen even over. Ik vond het wel in ieder geval frappant. Maar de overheden willen natuurlijk wel heel graag een digitale munt. Omdat ze daarmee natuurlijk volledig de controle krijgen over het betaalsysteem. En ze kunnen tegen jou zeggen, bijvoorbeeld, je moet het inderdaad gewoon uitgeven binnen 6 maanden. Hè, waardoor ze op die manier de consumptie kunnen boosten of kunnen afremmen. Hè. Dus ze kunnen op die manier gewoon zeggen, we gaan er nu een rentevergoeding op geven. Hè, je moet het misschien bij de lokale boer. Maar ze kunnen het ook, en daar schuilt denk ik wel een groot gevaar in. Ze kunnen op die manier ook het volledig controleren door bijvoorbeeld het te koppelen aan CO2-certificaten. Want Rabo is daar natuurlijk gewoon druk al mee bezig met CO2-certificaten. En dan loop je op een gegeven moment het risico, Tom, dat Tom een biefstukje heeft gehaald en vervolgens denkt, oh, ik moet er even gaan tanken. En dat de Central Bank Digital Currency dan zegt, nee Tom, je hebt vandaag al je CO2-credits verbruikt. Dus dat tanken, ja, kom morgen maar terug, laat je auto maar staan, dan gaan we op je klompen, dan kun je op je klompen aanvoelen. Ga dan maar lekker lopen. En ja, dat benzinetanken zit er niet meer in. En daar schuilt denk ik wel het gevaar in van een digitale munt. Kijk, op het moment dat wij geld hebben, wat op onze rekening staat, dan kunnen wij daar in principe nog redelijk vrij over beschikken. Niet helemaal. Ik werd bijvoorbeeld ook opgepakt op Schiphol, omdat ik zelf wat goud mee wilde nemen naar Mexico, waar ik woon. Bijvoorbeeld, we zagen ook in Canada, hè, waar de Canadese overheid, de mensen die de truckers steunden, daarvan hebben ze gezegd, oké, jouw bankrekening wordt bevroren, want wij vinden het niet een goed idee als jij mensen gaat sponsoren, gaat faciliteren die tegen de overheid zijn. En dan kom je natuurlijk ook al een beetje op een gevaarlijk vlak. Dus daarom denk ik, cryptocurrency heeft voor, maar ook zeker nadelen. En ja, ik vind het wel heel interessant hoe jij daarnaar kijkt, Tom, over die gevaren. Nou ja, je merkt, jij ook al, dat je dus er anders over denkt als 10 jaar geleden. Waarbij we dachten, oh, een hele een nieuwe munt, dus los van de overheid. En ja, je ziet nu dus dat er heel veel gevaren in schuilen. Maar dat doet ons geld op de bank ook, hè? Want dat is natuurlijk ook helemaal te plaatsen. En daar kunnen ze ook van zeggen, nou, ja, je hebt gewoon je bankrekening ben je kwijt of kan je niet meer benaderen. Dat soort zaken zie je ook. En dus vandaar dat ik nogal een voorstander ben van cashgeld en Ja, goud en zilver. Omdat helemaal je eens. daarmee wat meer je zelfstandigheid behoudt. Maar 100%. waar ik met name die cryptocurrency, je hebt gelijk. De overheid, hè, Chinese overheid, maar ook in andere landen, ook de ECB, is bezig met het zelf te ontwikkelen. Dus er komen, daar zijn we alle twee wel over eens, er komen cryptomunten. Maar dat zijn niet de munten die er nu zijn. En dat maakt dat ik dus zeg van ja, het is leuk wat we nu hebben. Daar kan je leuk mee speculeren. Er zijn een aantal munten buiten Bitcoin die naar mijn idee veel meer kans maken om daadwerkelijk een munt te worden dan dat Bitcoin dat is. Maar voor mij is Bitcoin de technologie erachter. Dat is waar het om gaat.
En waar het naar aan het zoeken is, en daar wordt heel hard aan gewerkt, dat is de killer applicatie die er uiteindelijk moet komen, die techniek erachter en eigenlijk gaat financieren. En ik denk dat de muntjes die we nu hebben, is de financiering voor die killer-applicatie die er gaat komen. En ik heb al vaak Ja, gezegd, ik was er ooit in de jaren 90 dicht bij de SMS-verhaal. Daar zat ik in de buurt. Ik was er niet zelf mee bezig, maar ik zat er bij in de buurt. En de KPN's van toen, die waren aan het zoeken, hoe kunnen wij met die sms'jes, die razend populair werden, hoe kunnen wij daar geld mee verdienen? En dat lukte niet, want ze zaten te denken, ja, wij hebben een prachtig netwerk en wij kunnen daar maar geen geld mee verdienen. Hoe is dat toch mogelijk? En uiteindelijk is er een killerapplicatie gekomen die gigantisch groot is geworden. En die killerapplicatie heet Facebook. Een netwerk met berichtjes die je verzendt. Alleen het netwerk was niet het fysieke netwerk waar KPN steeds aan dacht, want dat is wat ze hadden, maar het is het netwerk van onze relaties. Nou, ik denk dat de crypto's ook zoeken naar zo'n killerapplicatie, maar die moet je niet zoeken in de muntjes. Die muntjes worden gekaapt door de overheden, uiteindelijk. En ja, de ja. killerapplicatie kan hopelijk zijn dat we of identiteit kunnen bewaken, hè, dat je een kluis hebt waarbij je kan bewijzen dat jij het bent zonder dat je identiteit prijsgeeft, dat iemand hem kan misbruiken. Ik denk dat daar een schreeuwende behoefte aan is. Het kan zijn het vastleggen van bezit. Hè, wie is de eigenaar van het huis? Daar hebben we nu een notaris voor en dat is allemaal duur. Dat kan je natuurlijk ook. Nou, dat soort zaken, daar wordt naar gekeken van kunnen we dat doen? Maar ja, dat neemt zijn tijd. En op een gegeven moment is er iemand die een briljant idee heeft. En dat briljante idee, het kan best zijn dat het er nog niet is. Dat ik ook maar in de lucht zit te zwetsen. Maar dat het briljante idee er komt en ineens is het er. En denk je, nou, dat we daar nou nooit aan gedacht hebben. Ja. Maar ik zie wel, zoals jij dat zegt, die gevaren van die cryptocurrency in handen van de overheid. Dan heb je precies wat je niet moet doen met crypto's. Nee. Nee, wat dat betreft zien we ook al dat de overheid nog steeds een grotere rol wil innemen. Hoor. Ik heb een tijdje geleden een vastgoedpand verkocht in Nederland. Ik kreeg geld gestort op mijn bankrekening. En gelijk werd mijn rekening geblokkeerd. En dan kwam gelijk een telefoontje van de bank. Maar goed, het was een telefoontje naar Mexico, dus ik lag natuurlijk op één oor. Nou, dat werd natuurlijk een heel over en weer gediscussieerd van waar komt dat geld vandaan. Ik zeg, ja, kijk nou eens naar de omschrijving. Het komt van een notaris af. Verkoop van vastgoed. Ik denk, hoe ingewikkeld kan het gewoon zijn? Er zijn op dit moment werken meer mensen bij de bank die controleren wat er gebeurt, dan andere mensen die bij een bank werken. En dat vind ik ook wel het gevaar. Wat je op dit moment gewoon ziet, is dat de bank het verlengstuk wordt van de overheid. En dat de overheid de volledige controle hebben. En daar vind ik juist cryptocurrency, waarbij je in feite, Bitcoin is natuurlijk gewoon eigenlijk een valuta voor mensen, door mensen. Er is niet een overheid, er is geen single point of failure. Het is een netwerk. Ik vind het een geniaal idee met die blockchain. Natuurlijk zitten er een aantal dingen in waarvan je denkt van de snelheid van het netwerk, de kosten van het netwerk. Maar goed, kijk eens naar wat de kosten, want iedereen zegt altijd het energieverbruik van Bitcoin is zo hoog. Maar kijk eens wat al die banken aan energie verbruiken. Want daar hoor je eigenlijk niemand over. Hè? Dus wat dat betreft zou je ook gewoon moeten zeggen, laten we gewoon stoppen met het bankieren. En dan zou je natuurlijk enorm veel CO2 uitsparen, denk ik, Tom. Dus het is ook Ja, een beetje, ja, ja, wij zitten natuurlijk nu, wij zijn nu op video zichtbaar. En moet je eens kijken hoeveel servers er moeten draaien om deze video bij iedereen te krijgen. Dus internet en alles wat je via internet doet, kost gigantisch veel. Eén keer een ja, zoekopdracht in Google of in welke andere zoekmachine dan ook. Daar kan je je ja, huis ook een uur van energie van ja. voorzien. En het is Maar, één maar zoekopdracht. Vaak doe je er Maar wel wel niet zoveel. tegenwoordig wel, ik weet niet of je het kan laten zien hier, maar in ieder geval op het dak. Nou, ik kan het dak niet helemaal zien, Nee, net niet. maar er liggen in ieder geval ook gewoon zonnepanelen op. Dus wat dat betreft tegenwoordig, de zon die levert 7000 keer meer energie dan wij op dit moment met z'n allen consumeren. Dus in die zin maak ik me daar ook niet zo heel veel zorgen over. We hebben de technologie om in principe natuurlijk gewoon ongelimiteerd energie op te wekken. Want die zon, ja, als de zon uitgaat, Tom, ja, dan hebben we sowieso denk ik wel een ander probleem. Dus zolang de zon blijft schijnen. En ik ben blij, want ik dacht, ik ga in de zomer maar naar Nederland. Dat durf ik nog wel aan. Maar ik heb gewoon, ik zit hier inmiddels alweer 2 maanden. Maar dit is voor mij een van de eerste dagen dat ik gewoon de zon weer zie. Dat ik gewoon buiten kan zitten in mijn shirt.
Dus, maar er is in ieder geval nog genoeg licht in ieder geval om de stroom op te wekken. Maar ik denk niet dat dat echt het probleem is. We hebben natuurlijk gewoon allerlei technologie tot onze beschikking tegenwoordig. Het wordt nog steeds efficiënter. Hè? Waar je vroeger een zonnepaneel had, die dan misschien 100 kilowatt of een 100 watt paneel, heb je tegenwoordig gewoon 200, 300 watt panelen. En met Hou je 3D. nog wachten? Sorry? 440 al hoor. Ja, daarom let je even niet op. Ja. Is het alweer verdubbeld. Dus, en dat is het mooie ook aan technologie. En daarom, wat jij ook gewoon zei, waarschijnlijk wat er gaat komen, dat kennen we nu nog niet eens. Hè? De technologie, en dat is ook het leuke, hè? De wisdom of the crowd, dat er heel veel verschillende mensen bezig zijn met de ontwikkeling van een bepaalde technologie. En op die manier zie je gewoon dat we gewoon stapje voor stapje met 7 miljard mensen, als we die breinen aan elkaar gaan koppelen, en dat ook nog een keer gaan koppelen aan AI, want dat vind ik in ieder geval ook wel echt een waanzinnig interessant. Misschien moeten we daar ook nog even een keer een losse podcast over opnemen, maar ik denk niet dat we dat nu moeten doen, want dan zitten we volgens mij, ik weet niet op hoeveel tijd we nu al inmiddels zitten, volgens mij al een kwartier. Uh, dus wat mij betreft kunnen we hier volgens mij nog wel een hele serie over maken, over AI. De voordelen, maar ook daar de risico's, hè, waar Elon Musk over het algemeen ook voor waarschuwt. Dus als ik iets vraag aan ChatGPT, dan bedank ik ook ChatGPT. Dan denk ik, als AI dan op hol slaat, gaat hij mij in ieder geval, misschien niet als eerste in ieder geval om zeep helpen. Als hij tot het inzicht komt dat de mensen eigenlijk het grootste probleem zijn op deze planeet. Dat ik misschien eventjes wat langer mag rondlopen. Maar daar zitten natuurlijk ook hele interessante dingen. En ik denk dat die technologie, AI, in combinatie met cryptocurrency, ontzettend interessant is. En ja, ik denk, want power corrupts. En absolute power corrupts absolutely. Hè, dus in het goed Nederlands, hè, dus macht corrumpeert. En absolute macht corrumpeert absoluut. Dus hoe meer macht de overheid naar zich toe trekt, en dat zien we natuurlijk gewoon in de afgelopen jaren steeds meer. Dat was ook een van de redenen voor mij om zeg maar naar Mexico te gaan. Daar hebben we twee criminele organisaties. Daar hebben we de overheid en de narcos. En die houden elkaar een klein beetje in evenwicht. Waardoor de overheid wat dat betreft iets minder voortvarend te werk kan gaan. Omdat ze altijd nog een andere belangenpartij hebben waar ze ook rekening mee moeten houden. Maar ja, cryptocurrency, ik denk dat het niet meer weg te denken is. Ik ben wat dat betreft ook helemaal met je eens, Tom, dat het heel interessant is om met cryptocurrency, met Ethereum, om mee te gaan speculeren. Ik heb een backtest ook gedaan een tijdje geleden met de Trade Navigator software die we hebben ontwikkeld. En we kwamen erop uit dat we gemiddeld 145% rendement per jaar per munt aan rendement zouden hebben gegenereerd op basis van die Trade Navigator software. En nou heb ik een heel mooi aanbod voor de mensen die deze podcast ook volgen. Dat je namelijk, want ja, hartstikke leuk dat ik het tegen je vertel. Maar hoe mooi zou het zijn als jij gewoon zelf dit gewoon zou kunnen uittesten. En ik wil aan de kijkers van deze podcast, van jouw podcast aanbieden, Tom, dat mensen, en ik denk dat ze onder in de show notes daar de link van jou kunnen vinden, gebruik kunnen maken van een aanbod om deze software, inclusief de training, de 1-op-1 coaching. We hebben een team zo'n 20 mensen aangenomen om ervoor te zorgen dat we in staat zijn om mensen te helpen bij de onboarding, zodat je de software kunt activeren, zodat bijvoorbeeld kun je een mooie lijst van Bitfavo, dus een van de goedkoopste brokers in Nederland, waar je als je met crypto wil handelen gebruik van kunt maken. Om op die manier er gebruik van te maken. Groepcoaching, Telegram. Dus we hebben een heel pakket ter waarde van 15.203 euro. En ik wil het aanbieden aan de kijkers van deze podcast, van jouw podcast, om het gratis te gaan uitproberen. Want ja, geloof mij niet, hè? Ga het gewoon zelf ervaren. Je krijgt gratis software, je wordt gratis geholpen bij het installeren. En ja, op basis daarvan kun je beslissen of het iets is voor je of niet. Dus volgens mij in ieder geval een aanbod om, waar denk ik niemand nee tegen kan zeggen. Ja, nou dankjewel. Ik denk dat dat een interessant verhaal is. Een maand lang gratis gewoon proberen. Kijk maar eens en ja, zie maar eens wat daar aan waarde in zit. Jouw opmerking over AI, ik heb hem direct opgeschreven. Gaan we gewoon ook een aparte sessie over doen. En ik denk dat we nog wel meer onderwerpen kunnen verzinnen. Ik wil hem voor nu afsluiten, anders wordt het misschien wel heel erg lang. Precies. Dankjewel voor jouw visie over crypto. Misschien dat we dat nog een keertje eens gaan doen om wat dieper op in te gaan. Want ja, ik wil niet te lange video's maken, dat vind ik zonde. Ja, we spreken elkaar heel snel weer. En iedereen die nu nog kijkt, hartstikke bedankt. Kijk in de beschrijving van deze video voor de link naar die aanbieding. En ja, maak er gebruik van een maand gratis. Met veel mooier kunnen we het dus blijkbaar niet maken. Dus vandaar. Dankjewel, Harm.
Graag gedaan, Tom. Ik vond het ontzettend leuk. En ja, graag tot de volgende podcast wat mij betreft. Yes, houdoe. Houdoe.